Jij lijkt heel erg op een van de Daltons, wist je dat? Ja, dan op alle vier, denk ik. Want ik geloof niet dat er zoveel verschil tussen een van de vier zit. Jij lijkt het meeste op die kleinste Dalton. Joe heet hij. Ja, Joe Dalton. Joe Dalton. Dus als ik de eerstkomende maanden als Joe aangesproken word, heb ik dat aan jou te danken. Ja, dat weet ik. Ja, en ze gaan die strip allemaal weer lezen nu natuurlijk. Ja, dank je bij deze. Waar ziet Jan, lid van de Spelersraad, Ruud Gullit eigenlijk het liefste spelen in het Nederlands elftal? Normaal gesproken is het zo dat iedere speler wat hij bij zijn club speelt ook, ook dan in het Nederlands elftal speelt. Dus. Gullit speelt in Italië in de spits. Dus. Ja. Als het dan zo zou zijn, dan denk ik in de spits. Maar normaal gesproken hebben we daar een bondscoach voor. Ja. Maar als je hey, daar... Jan. Ik ga even weg hoor. Als je... Ik laat je gewoon even staan dan hoor. Okay, niet meer zeggen hoor. Van de bondscoach. Dat wil ik niet horen. Want ik bedoel, je loopt lang genoeg mee in de voetballerij om zelf te beslissen. Nou. Nee, je hebt het toch net gezegd. Ja, dus in de spits. Hoe zie je dat dan voor je dan? Leg het mij dan eens uit. Nou, kijk, je hebt dus, zoals wij spelen, heb je rechtsbuiten. Dus die speelt dus aan de rechterkant. Oké, dat is Mark Overmars. Ja, bijvoorbeeld. Daar hebben we dus de bondscoach voor. Nee. Ik ga even weg, hoor. Ja. Daar hebben we dus Mark Overmars. Oké? Okay? Wat jij wil. Die staat op rechts, bijvoorbeeld. Dan hebben we Bergkamp, die is dan wat achter. Bijvoorbeeld. En zou je dan op links, neem dan bijvoorbeeld Roy. Dan is in jouw optiek staat Gullit daarvoor. Ah, wie gaat eruit en waar komt hij? Nou, ik ben in prettige afwachting. Hij speelt in Italië in de spits en wie eruit moet, het, dat is mijn pakje aan niet. Goed. Dus en of er iemand uit moet. Goed. Dus dan zie jij hem dus in de spits staan. Dat lijkt jou de beste rol voor Gullit in het Nederlands elftal? Ja, dat speelt hij bij zijn elftal, dus dat lijkt me wel duidelijk. Dat lijkt jou duidelijk. Oké. Okay. Nou, niet meer zo zeur en zeiken. Nee. De licht geblesseerde Wouters heeft inmiddels afgezegd voor de Interland tegen Schotland. Wat vindt hij ervan dat Gullit zich op 23 mei meldt? Nou, daar is even een behoorlijke denktijd voor nodig voor deze, hè? Ja, dat is even denken geblazen nu. Nou. Ja, ik heb het ook druk bij mijn club. Misschien kunnen we dat ook vragen. Dus daar ben jij niet happy mee? Voorzichtig uitgedrukt. Ach ja, wat is niet happy mee? Ik vind als je ergens naartoe wil gaan werken en het is niet meer, de tijd is niet zo... Zo lang meer, dan moet je zo snel mogelijk beginnen. En dan moet gewoon iedereen aanwezig zijn. Geeft dat geen scheve gezichten straks, denk jij? Wordt dat niet toch een beetje geouwehoer in het Nederlands elftal? Nee, denk ik niet. Als de bondscoach beslist van dat het in orde is, dan gebeurt dat gewoon. Langzamerhand wordt duidelijk dat voor de oudere internationals het toernooi in Amerika om het wereldkampioenschap voetbal belangrijker is dan ooit. Ik ben 17 juli jarig en het is de dag van de finale, dus dat zou heel mooi zijn. Is dat waar? Ja. En hoeveel jaar word je dan? Schat is. Jan, moet ik nou je leeftijd schatten? Ja. Hoe oud word jij? 34 of zo? Ja, heel goed geschat. Ja, hè, 34. Ja. Hè? Dus jij wil op je 34ste wereldkampioen worden? Zou dat niet mooi zijn? Dus daar droom je wel stiekem van, natuurlijk. Ja, wie zei dat? I have a dream. Ja, ja, maar dat is een andere man. Ja, hè? Dat was ook een heel andere droom, geloof ik. Ja, en die andere droom en die voetballer niet.